welkom bij een nieuwe video. Vandaag gaan we iets heel spannends doen. We gaan deze kist openmaken. Deze kist komt uit een jingle. En misschien zit er wel een spin in. Het wordt spannend. We gaan het met deze nijptang openmaken. Hij ging heel moeilijk open, maar het is ons wel gelukt. Kijken wat erin zit. Het is een heel schattig blauw spinnetje. Wat is... wat is dit? Dat is gras, denk ik. Hoe heet die spin eigenlijk? Bodengles. Zullen we hem opmaken? Ja. Auw! Maak jij eerst open, dan maak ik de andere open. Moeilijk hè? We hebben hem open gemaakt en hij voelt heel aardig aan. Ja! Ik vind hem super schattig. Ja, schattige oogjes. Ja. Ze hebben ook hele kleine pootjes, zie je. Ja. En ik ook. Zullen we hem aanzetten? Ja. Gaan we hem aanzetten. Hij heeft een groen rugje. Hij heeft een groen rugje en hij loopt super snel. Wij gaan nu met onze klein spinnetje spelen. Hij is wel een beetje eng. Abonneer nog even op mijn kanaal en vergeet geen linkerduim op YouTube te geven. Dag! Klein spinnetje en ga je eventjes op de grond.